zijn toch zo'n foto's, hè? Dat is het schoonste kindje dat ik ooit gezien heb. Ik vraag me nog altijd wat mijn moeder de moed vandaan had. Voor afstand te doen aan een kindje dat ze 9 maanden in de boog heeft gedragen. Zeg, over mijn ex zouden we meer klappen, hè, Fabrice? Nee, maar het is toch wel. Het is een schoon kindje. Oh nee, maar het is een eerste stapje, zo schattig Dat toch? is met zijn gezicht tegen een murkje gevallen. Ja, dat zie je dan. Oh, nee, ten eerste die dat de voetbal gekregen, dat is nog direct die grote raam aan de keuken kapot geschot. Die kan het kindje nog zijn, hè? Ik zie de rekening nog altijd voor mijn noemen, hè? Wat voor haar? Ja. Lieve, zijn plekje komt Toen had ik nog een schoon kostuum voor gekocht. En verteld met mijn eigen spaarcenten, hè. Met heel veel liefde. Dat was heel schoon, zeg van mij. Ja. En niet de eerste keer dat hem zat was. Toen heb ik nog heel, dat heel niet persen tapaat over de kotst. Dat is niks, maar wat toch wel elk. Ja, maar dan op heel zijn kamer kunnen gaan hangen. Alles in vol. Tot net met dat gejank, jongen. Ik word er nog tot, hè. Ik ben mij gebleid altijd. 20 jaar hebben we ervoor gezorgd. En dan let je onze zomer in de steek. Doet hij dat dan niks? Wel, ik geloof er ook van dat het een kind dan gelukkig wordt. Ja, dat zie ik toch niet. Stop met een leeuw. Ja. Papier op de kast. Hands up, go up,